is vrijdag. Ik heb 500 goed om te doen, dus gewoon dat ik het morgen maken tijd. Ik moet gewoon nog even zitten. Ik wil graag een dag een fotoshoot doen. Ja, I have 100 things to do. Maar kom ons blauw mee haren, want ik wil het vlieg. So ja. Mijn haren is zo vaal en ik heb gisteren banken toch gaan om die draai te gaan kopen, vergeet ik. Om die draai te kopen, ja. En die grijze haren is super out of control. So ja, ons doen maar dit haren. Ik wil zo graag een birthday shoot doen, maar mijn birthday shoot zijn rok heb ik nog niet klaargemaakt. So I don't exactly know how I'm gonna do that or do all of this today. But while feeling sick. Let's get this day started. Dit is Markdag vandaag. Ik heb baie om te doen. Maar kom ons begin. Dat ek net kan lewe kry. Oké, ik heb nou opgezet voor the most part. Look at the fit. So nou moet ik gauw gaan recht krijgen. En ik moet slay, guys. Ik moet slay. Outfit of the day, guys. Die is die market outfit. Ik heb haar zelf gemaakt. Ik heb haar geupcycled en obviously heb ik een beetje olie op het gestort. Die broek heb ik zelf gealterd en zelf bedazzled. Die is een vintage camel jean. Like, kijk net hoe staan in mijn set. En obviously my cowboy booties. So, ja, die is mijn look voor die markt. Okay, so die is my setup. Quick fit check daar zo. Die is my goedjies wat ek verkoop. Ek gaan nog daar ietsie by sit. Hier zo is klomp hempies. Alles is onder R150. Soos jy moet nog 'n outfit kry en dan gaan ek 'n mocktail setup nog maak. Ons gaan dan nog die ballonne opsit. Nammetjie tussen die huis. Hier so staan Elfie ook. En dan wys ek julle gou. Ons gaan eie en vars munt, donuts.
Guys, dit is my birthday môre en ek het myself gesê ek wil 'n rok maak en ek wil foto's neem. But ek het die swart fabriekie en dit is 'n mesh dress, so ek wil die swart drape. Because I don't want my ass out. I don't mind having my ass out, but I don't want my ass out. So ons moet nou 'n plan kry hoe om hierdie rok klaar te maak. Dat ek nie kaal in publiek is nie. So doen dit saam met my, but first coffee. This is so far. So yeah, let's make some miracles happen.